Ja, leeflui, het is weer Bino vastelovend. Maastricht heet een stadsprins, dus het is tijd voor het prinsenportret. En ja, we zijn inderdaad weer op Sint-Pieter bij stadsprins Roland I. Kom rijden nog eens een vastelovend zweetje, gewoon gelijk dat pleetje. Hoe lustig heet stadsprins Roland I. Met zo'n naam zal er niet snel een Roland II komen, denk ik, hè? Nou, tot op heden heb ik hem inderdaad nog geen tweede keer gehuurd, maar God weet wat zo'n vastelavond teweeg gaat brengen. Dus het kan wel dik zijn voor dat een enorm daarna gaat dik drukken bij de nieuwe kindertjes. Hoe komt het nou eigenlijk vandaan? Mijn opa zaliger, die had een lambeer en voor een familie die noemde hem Lam. En toen mijn mam pas zwanger was van mij, is opa gestorven. En een beetje om hem te herdenken, een klein hommage aan hem, hebben ze het geprobeerd met lam in te vinden qua lam. En is daar uiteindelijk Roland geworden. Een hele aparte naam in ieder geval, hè? Ja, dat kan je wel zeggen. Heel even terug, hoe zit je hier geboren, getogen? Ik ben getogen op Aikaarberg. Geboren op het hospitaal, maar dat is niet zo voornaam. Maar altijd op Aikaarberg gewoond, fijne jeugd gehad en van daaruit uitgeweigerd naar hier. En nu op Sint-Pieter? Ja. Met vrouw, kinder? Suzanne, vrouw, en 3 kindertjes, Lucie, Sarah en Vic. Ja, en dan komen op een gegeven moment de Tempeliers aan huis met die goede vraag. Ja, dat was op zondag 10 december. Sinterklaas had juist een hoeken geloof en die was met de boot de Maas af. Toen ging hij op zondagavond rond 8:30 de bel. En ik zat lekker in mijn pyjama televisie te kijken. Suzanne was aan het strijken. En uiteindelijk komt een van die heren dan naar binnen gestormd. Ze van Roland, ik moet nog even spreken over de 28e december. Dat is de geboortedatum van onze reus Gigantius, onze stadsreus. En dan hebben we weer schilder elk jaar een verjaardagfeestje. Maar dit jaar zou dat extra bijzonder worden, omdat dan de medaille gepresenteerd wordt. Dat is wel een verrassing voor het gilde. En daar zou voor nog even het Fabienne moeten zitten. Maar ik kwam binnengestormd, ik keek rond, hij vroeg, zit je met de tweeën? Ja, we zien met de tweeën. Goed, telefoon en toen gaan we nog een aantal anderen hier binnengestormd. En al snel zaten we hey, aan de tafel te vertellen over een en ander. Gaat even om de keutel heen aan het draaien en uiteindelijk kwam de vraag der vragen voor vastelavond 24 volk van Maastricht. Ja, tenminste, voor mij wel, ja. Meteen ja gezegd? Ik wel. Ik heb daar niet van nadenken, Suzanne ook niet, dus die kreeg ook weinig kans moet ik zeggen. Maar. De hupgedans ieder met die tweeën vergaat? Niet in deze tot concreet die vraag, maar het verweten wel van elkaar dat dit natuurlijk wel iets chics is en een voorrecht als ze dat uit zoiets maken gaan doen. Ja. Als het vastelovend dus, dan komen we veel bijeen. Zingen, dansen, springen, allemaal gekken ondereen. Draai dat van de week. Hoe lustigheid, ik heb ook het vragen van kiekers metgenomen, zoals bijvoorbeeld deze. Nou, mijn vraag is vrij moeilijk. 2 jaar geleden hadden we Prins Bastiaan en die woonde op de Papenweg. En het jaar erop wordt ze een overbuurman, Jerome, die wordt prins. Bastiaan gaat verhuizen, die gaat naar de JKW. En wat zien voor een pauze wij woont de nieuwe prins. En mijn vraag is dat besmettelijk, dat prinsschap? Daar, ik ben geen dokter, maar ik zou je daar geen antwoord op kunnen geven. Maar liep het er wel een beetje op, hè. Ja. Nee. Het proces van selectie en boem met in het straatboek wel of geen rekening met held, dat weet ik niet. Ik vraag aandacht voor stadsprins Roland I. Goedemiddag, dames en heren. Wat heerlijk
mij vanmiddag bij u aanwezig te maken zie. Vroeger altijd vastelavond gevierd? Altijd. Met Panama? Met Panama begos. Heel veel Abrahams geweest. Dat was voor ons als kinderen natuurlijk chic. Binnen feestcirkel, met boeten op Klevari, de stadsmoer, de vijvers. Dat was allemaal spannend om op onderzoek te gaan uitgaan, verkleed, niet verkleed. Van alles hebben we daar gedaan, maar we hebben ze altijd kustelijk geamuseerd. Ja. Nooit jeugdprins geweest? Nee. Helaas. Nou. Toen heb ik het niet gemist? Nee. Nee. Vastelavond vieren, dat is boet mij gemeerd. En als ze dan een prins mag zien, weet ze, dat is dan de slagroom op de toer, dat je dat moet zeggen. En dan nog stadsprins van Groot Maastricht. Ook nog eens, dat is natuurlijk crème de la crème. Ja. Ja, is het echt een droom? Een droom, ik heb het altijd wel heel chic gevonden. Kijk, als je mij samen met een ouders naar de Merit gaat en de ervaart, dat spektakel, dat speul. Toen realiseerde ze niet echt dat het het speul is, maar als je het ouder wordt, is het natuurlijk wel het speul rondom de hooglustigheid. Dat is, vind ik wel een bijzonder speul. Ja. Dus ik vind het wel chic dat ik die bevuurrechter dit jaar mag zien. Dan heb ik nu nog een vraag van Gans iemand anders. Ja, kijk, hij is natuurlijk de deskundige nu op het gebied van carnaval, maar ook op het terrein van de Zaterhermaniekes. Ik weet dat hij daar ook veel verstand van heeft. Ik ben zelf ook lid van de Zaterhermanieken. En ik wil heel graag tips van hem over hoe we ervoor kunnen zorgen dat de carnavalsmuziek niet overschreeuwd wordt door allerlei andere muziek, waar een Zaterhermanieke van terugschrikt en niet meer de straat of het plein op durft, omdat die wordt weggeblazen door... En dan kan je zeggen, ja, dan moet de gemeente dat maar regelen. Maar dat is niet de oplossing. Ik denk dat de carnavalsvierders dit zelf moeten regelen en zelf moeten vinden dat het iets anders moet. Het is niet verkeerd, maar het moet wel anders. En misschien kan die meedenken. Ik denk dat ze met name in de cafés ze niet tegenhouden tot mechanische muziek flink gedraaid wordt. Dat is ook prima voor de cafés. Ik zou zelf meer voor het boetegebeuren een alignment in cafés in muziek willen hebben. En wat ik zelf wel chic zou vinden, is dat ze vanwege meer podiaakjes krijgen, waar die Zaterhermaniekes zich kunnen presenteren zonder overschreeuwd te worden door de mechanische muziek. Want ik vind zelf de Zaterhermanie, de sfeer die dat met zich meebrengt, het losbollige, het nonchalante, het gekke, het losse, dat is voor mij wel een van de kernen van vastelavond. Dus ik zou het zelf heel chic vinden als we weer ergens 1, 2, 3 podiaakjes op gaat intiemere pleintjes in Maastricht zouden kunnen creëren, hoe ze dan ook lekker een Zaterhermanieke neer kunnen zetten, zich lui lekker omheen een pilsje kunnen drinken en een intiem sfeertje met het Zaterhermanieke zou kunnen creëren. Kom maar erbij. Is het ganden in Maastricht, dat is het aan de hand. En als dat niet wordt opgelost. We zitten nu 1,5 week on de gang. Ja. Je bevelt het. Heerlijk. Genieten van het, de massaal momenten wie je na het uitroepen op de Merit, als ze dan door Maastricht trekt en die vol cafés ingeest, worden ze van rond naar haar getrokken. Foto's, lui vragen van alles. Dus er is dan echt publiek. Tot afgelopen week hebben we het krankenbezoeken gehad en dan zit ze gewoon met 3 maanden met in de kranken te vertellen over wie of wat. En
in die twee uitersten, alles wat er tussenin zit, merk ze gewoon wie lui begaan zien met de vastelavond en wie lui geïnteresseerd zijn, ook wie het die als hooglustigheid, wie ze het ervaren en zo. Dus dat zien alleen maar schoon momenten tot nu toe. Ben ik dus benieuwd wat hier op deze vraag gaat antwoorden. Hooglustigheid. Wat ik heel graag zou willen weten is, wie gaat je met het uitdragen van de Maastrichter taal? Dat wil zeggen, spreken ze met de kinderen, spreken ze het op school? Wie vind je dat, wie we dat in de stad moeten aanpakken? En vooral het promoten van het Maastrichts. Je kent het al goed, je hebt het gehuurd, je wordt op de markt. Dus ik zou het nu graag van uzelf willen weten. We spreken thuis altijd Maastrichts met de kinderen. Ondanks dat op school natuurlijk Nederlands gesproken wordt, vind ik het gewoon belangrijk om de kinderen een moedertaal mee te geven. Naar buiten toe, in mijn rol nu als stadsprins, zou ik me willen stellen als overdragen. Ik vind het voornaam, ook als ik kijk hoe Maastricht een beetje versteert, het Bourgondische, de Franse inslag, vind ik het zelf altijd wel chic. Met name in deze bezoekjes wat ik in deze 4 weken mag brengen, om het gewoon lekker in zijn Maastrichts te houden, dat Maastrichts ook lekker tussen de oren van de lui blijft zitten, of voor dat een beetje borgen, nog eens zeggen. Het weer is goed, met de lui die dogen niet. Hey, hey, ha, ha. De ene wil het wel en de andere wil niet. Hey, hey, ha, ha. Het is maar jachten en maar jagen en iedereen. We waren middag op een schaal, ja, kindjes, allemaal high five, alsof er een wereld daar zuid. Ja, leuk hè? Ja. Voor eventjes. Nee, ja goed, de wet tot zeker als dat masker afgaat op de meren, tot ze een beetje publiek bezit wordt. Nu klinkt bezit misschien wat negatief, maar de steeds in de spotlight en die momenten moesten delen met iedereen. En dat, ja, ik vind het tot nu toe heel erg leuk om te doen. Kunnen ze zich daarop prepareren op die momenten? In die prenatal fase wordt ze in heel veel metgenomen. Er wordt ook een deel voorbereid op de selfies en lui van ander trekken. En weet tot dat staat te gebeuren. Maar als ze dan zelf het bis aan het ervaren, ja, dat is toch anders. Geen hip-hop, geen disco, geen house muziek of techno. Niks van de allemaal voor en iedereen moet dat kinderen kom laten weer beginnen. Met eigen zang en klaar. Tradities los we vieren, maar als we dat in eren. Wie leeft me streven daar? We zouden het leuk vinden als ik ook deze vraag even wilt beantwoorden. Hooglustigheid. In de aanloop naar de Maastrichter Vastelavond zien er allerlei discussies in de stad. Plastic bekertjes, decibellen, karen. Dit jaar gaat het er vooral over dat de Maastrichter Vastelavondsmuziek gedraaid moet worden. Het thema van het liedje is ook zo. Zit je niet bang dat je een bepaalde generatie tussen 15 en 25 daardoor verloren gaat voor de Maastrichter Vastelavond? Nee, ik denk ook dat de vastelavondsmuziek ook wel evolueert met de generaties met. Als je nu ziet de zangers van het nieuwe vastelavondsliedje, dat zijn lekker jong gasten met schwung. Die hebben weliswaar het ervaren dames en heren achter zich staan. Maar ik denk dat ze vanaf 1946 tot nu kijkt, dat ook wel evolutie in de vastelavondsmuziek zit. Je bent ook in de Koepelhof geweest bij de Ouwerluikers. Ook chic, hè? Dat was ook heel chic, met name de uitjes, de glinster in die uitjes van
de leukjes wat dan in zijn zaal zitten. Die zijn weliswaar niet zo mobiel dat ze Polonaises kunnen lopen. Maar die ogen, als je vastelavondsfeer in dat zaalje heen kunt joenkelen met een, de aandacht van niet alleen de tempel is wat daar zien, maar ook van andere carnavalsverenigingen wat er dan een bezoekje komen brengen. Ja, die lui genieten daar goed ontzettend van. En dat is ook van een van die dingen wat het ook schoon maakt om de energie te mogen delen met die lui. Wanneer komen bij u de peeltjes in de ogen? Ik had dat afgelopen maandag. Vooral toen we bij een krankje op bezoek gingen. En dan het feit dat de hooglustigheid de tijd neemt om bij hun op bezoek te komen. Als ze zien wat dat voor emoties bij de lui losmaakt, ja, dat heb ik dan gehad, ja. Ja, vastelavond met een lach en een troon. Ja, zeker. Dames en heren, de prins en prinses van 2018 zien! En dan nu de laatste vraag van de gans iemand anders. Beste Roland, hier Roger II, stadsprins van de Sleefstad Heerlen. Om te beginnen wil ik dich van harte feliciteren met uw uitroeping tot stadsprins van Maastricht. Een hele eer en ik wil je daar uiteraard waanzinnig veel plezier met wensen. Mij is gevraagd om dich een vraag te stellen met de betrekking tot de vastelavond. Dus wat ik heel graag van dich wil weten is waarom blijf je immer zo dicht in Maastricht? Want ik zou het fijn vinden om elkaar eens te ontmoeten tijdens het seizoen, maar voor nu waarschijnlijk tot na de vastelavond. Veel plezier! Dat is een goede vraag. Nu heb ik er zelf ook in het privéleven niet zo'n behoefte aan om naar Heerlen te gaan. Maar nee. Ik denk dat de vastelavondsvereniging de Tempeliers zich ontfermen over de Maastrichtse vastelavond. En ik denk dat de focus om de vastelavond in Maastricht aan de gang te houden ook in Maastricht moet liggen. Ik kan me niet bedenken als er een schoen verzoek kwam uit, of dat nu Heerlijk, Kerkrooy of zo, dat is, als er een gelegenheid is, waar een stadsprins gewend is, denk ik niet dat de Tempeliers halstarrig nee zullen zeggen. Ik denk dat het wel overwogen beslissing wordt overgenomen of dat wel of niet een bezoekje weer is. Fantastisch dat ze vanmiddag erbij is. Ja? Zwijg maar even en dan kunt ze daar naartoe. Nog gaat het helder. Ja, al heeft het gehuurd. Zet maar in de nieuw vastelavondliedje. Het is een vastelavondsliedje, gewoon zo'n lekker vleetje in een eigen taal. En heel ook in een disco, in housemuziek of techno, niks aan dat allemaal. Dan nog een laatste vraag voor mij. Wanneer is voor u de vastelavond geslaagd? Voor mij is die geslaagd als voor ons allemaal, en dan bedoel ik echt allemaal, de verenigingen in de weken die hun uiterste best doen om de vastelavond levendig te houden. Door voor een heleboel lui in het bejaarden, verzorgingshuizen bezocht hebben, maar ook de kranken, kindertjes in de hospitals. Als we die in deze 4 weken gewoon eens een lach op het gezicht getoverd hebben, dan is voor mij de vastelavond geslaagd. En kump als het mooswief om die kump toch die troon. Ik denk dat er heus wel een truintje zal gebeuren. Wie leeft Maastricht?